My mom's reaction to our magazine appearance. Mommy denkt alles is skeptical, jong. So. Okay, then Auntie Pam, you must page until page 9. 9, page 9. Hoe weet ek wat is wanneer is page 9? Mommy gaat zien. Het zal wys die nommer wys wanneer het kom by 9. Niet zo rof, jong. Goed is. Wat is die in? Kijk net, maar we gaan nou zien. Maar we denken nou weer, dat is iets wat mij bang maakt. Ja, want deze liever zeker goed. Je page 9 voor veel. Die is aan page 12, Auntie Pam. Nee, ik weet niet wat page 9 was page 9. Die werd hem 5 hours later. So 16, so one more. Een kak. Waar is mijn brillen? Kijk aan. This is so cute! Oh, this is so cute! Wat is dit? Ja, is genoeg. Sweet, what's that? You made it! Oh my word! This is so cute! Yo, de team's reaction like fake. Mensen gaan denken dat de team was een paid actor. This is cute! Tiffany, en haar man. Ja. Tiffany en haar man. Tiffany weet niet waar daar staan niet. Afrikaans is de... Hulle weet nie wat hulle lees Afrikaans, hulle weet nie wat hulle sê nie. This is cute. En het loopt mee. Ik ga nou voor mijn huisgenoot kopen. This is Auntie Pam. We moeten nog niet voor de steen te zien. Oh ja, oké. Van ons had die los hier bij jullie. Oh. Thank you, thank you. Jullie zijn geheimzinnig. Ja, meneer.